Van Berkel zit al 2 jaar thuis nadat ze melding maken van pesterijen op het werk. Hij werkjouwer het haar weer beter melden. En Joet kreeg een opdracht van diezelfde werkjouwer. Ja, ik heb vandaag te horen gekregen dat ik een bevel heb gekregen op dreiging van ontslag als ik niet ga meewerken aan dit door Rijkswaterstaat gestarte onderzoek. En daar heb ik grote zorgen over, omdat deze onderzoekscommissie niet onafhankelijk is. Ook al stelt Rijkswaterstaat van wel. GroenLinks Tweede Kamerlid Nevin Euzutok het Kamervragen stelt naar aanleiding van de kwestie. Ze zal de staatssecretaris vragen stellen over protocol en bescherming van mensen op een werkvloer. Nou, ik vind eigenlijk dat een werkgever tijdig en adequaat en zorgvuldig moet ingrijpen op het moment dat er een melding is. Dat is de eerste fase. En de vraag is ook of dat ook in deze kwestie is gebeurd. En dan weer, als er een expertisecentrum zoals van de overheid, de organisatie en personeel, een onafhankelijk onderzoek moet doen. De vraag is, zijn ze ook echt onafhankelijk? En hebben ze ook alle deskundigheid in huis om dat te kunnen doen? Nevens het Kamerlid komen in aanleiding van Nicolette haar verhaal een protte reacties bij haar. En komt het ik een heel soort voor. Wat was je overweging om zo groot naar buiten te komen met je verhaal? Nou, maar de overweging is dat ik al 2 jaar thuis word gehouden door Rijkswaterstaat. Dat je mijn leven, mijn passie is afgenomen. Ja. Het is niet alleen dat mijn werk is afgenomen, maar dus ook je hele leven en je gezondheid. Ja. En de reden is om naar buiten te treden, omdat Rijkswaterstaat de zaak niet integer en zoals een overheidswerkgever zou doen, heeft opgepakt. Nee. Nou, dus ik heb geen keus meer. Nee. Dit is dus ook mijn laatste keus. Rijkswaterstaat liet in de reactie weten dat het intussen een tweede onderzoek insteld heeft. En de onderzoek is zaakkundig en onafhankelijk binnen.